Janneke de Boer uit Veenwouden skreun het veske Stemmen van het Verliezen, dat oer de ziekte Alzheimer geeft. Een Perilien had kwam hem de diagnose Alzheimer kregen. En natuurlijk heel verdrietig. En ze is begin dit jaar, in januari, is ze onder de gevolgen van Alzheimer overleden. Het doet heel volle mij. Als, wij wien dan bij en van. En van mij kwam hij het ook. Op een gegeven moment koos hij ook niet meer thuis wonen. Het is gewoon... heel verdrietig al hier. En ik denk, ik wil je wat mij. En ik schreeuw wel vaker veskes. Ik maak graag jongen. Ik zong in een band. En om die gevoelens is dat heel mooi iets om die gevoelens te vertalen. Dus ik had er een veske geschreven. Het is iets wat natuurlijk heel iets meer in de maatschappij komt. Want hier op de fjouwer kunnen Alzheimer krijgen. En dat is echt heel vol. En vooral vrouwen kunnen Alzheimer, we hebben meer kans om Alzheimer of dementie te krijgen. Dus just nou wel hield hij dat er meer bekendheid komt. Maar ik denk dat heel veel mensen gewoon nog net genoeg, dat er nog net genoeg bekendheid om een jong is. In het beginstadium wist je natuurlijk dat je dingen vierten gist, dat je oors wist. Dus ik hoop je echt die mensen een stem te gaan van heel lid me net alleen, misschien werk aan zijn oors. En dat is echt wel een beetje wat het veske vertellen wil. Van ik ben er nog wel, blijf bij me, want ik ben er nog. Ik ben misschien oors, maar wie ben wel Saffel, Jelien, Mailko trouwt. Wie haar lief en leed. We gaan misschien bijen. Dus die mensen wil ik ook een stem aan. Mij dit veske docht Janneke mij aan het Friesk Songfestival lied. Nou ja, dat had me eigenlijk wel het laatste setje doen om dit veske aan te schrijven. Want ik wie er mee begon en het woe net. Ik hier een couplet zien, een schrift en daar een refreintje en het woe maar net. En toen zei ik de oproep van Liet dat ze dus weer naar deelnemers zochten. En toen dacht ik, nou moet ik trots zetten, want dan krijgt het net dat ik een podium hoef, maar dan krijgt dit veske Alzheimer echt meer een podium. 4 oktober, dan komen er al je filmpjes online van alle deelnemers die het mij doggen. En daar kunnen de meesten op stemmen. Dus het zou natuurlijk hartstikke mooi wezen dat mensen op mijn stem gaan. En dat dit veske nog meer bekendheid krijgt.